deze week in het Harderwijkse Zaken Weekjournaal. Nog een paar weken de tijd om jouw stadsidee aan te melden. Het Nederlands korfbalteam in actie op de korfbalvelden van Unitas. René van der Gijp aanwezig op de sponsoravond van Zwart-Wit. Het Harderwijkse Zaken Weekjournaal wordt mede mogelijk gemaakt door Schuiteman Accountants en Adviseurs. Een partner, dat is Schuiteman. Betrokken bij alle fases in het ondernemen. Naast accountant en adviseur zijn wij ook uw sparringspartner en uw klankbord. Rechtstreeks vanuit Harderwijk is dit het Harderwijkse Zaken Weekjournaal met Gerdien Beelen en Irene Hop. Welkom, fijn dat je weer kijkt naar een nieuw Harderwijkse Zaken Weekjournaal. In 2016 is in Harderwijk het stadsidee geïntroduceerd. Het eerste winnende idee is de speeltuin de Oude Eik in het Slingerbos. Het idee in 2017 is gewonnen door het Hondenstrand, maar daar zijn ze nog hard mee aan de gang. En ook dit jaar kun jij weer bijdragen aan het mooier, leuker en gezelliger maken van je stad, wijk en straat. En je hebt nog heel even de tijd, want voor vrijdag 1 juni moeten alle stadsideeën ingediend zijn. Stadsidee, dat kan eigenlijk van alles zijn. En dat mag ook van alles zijn. Als bewoners daar gebruik van maken, kunnen ze hun buurt, hun wijk of hun straat zelf vormgeven. Nou, hoe betrokken kan je daarbij zijn? Je hebt zelf in de hand bijvoorbeeld, nou, zoals we hier staan, hoe zo'n speeltuin eruit gaat zien. We hebben een aantal initiatiefneemsters, dames van het schoolplein, kennen, praten. Hadden gedacht, dit was een beetje kale vlakte. Hoe kunnen we dit nou leuk maken voor de kinderen? En hoe kunnen dan ook de ouders elkaar ontmoeten? Dat we nog eens een keer leuke dingen organiseren. Nou, samenkomen in een wijk en dingen over praten, ja, dat verstevigt elkaar en maakt zo'n wijk prettiger en leefbaarder om te wonen. Als je een idee indient voor het stadsidee, dan zijn het schetsen, tekeningen, gedachten die op papier gezet zijn, die komen in een stemronde. Vervolgens gaan we tellen wie er gewonnen heeft. Dan gaan we samen om de tafel zitten. Hoe gaan we het vormgeven? Wat wil je waar hebben? Is dit leuk? Is dat leuk? Ja. En het tweede stadsidee, 2007, dus het Hondenstrand heeft gewonnen. Daar zijn we mee bezig en dat heeft met ruimte te maken en allerlei vergunningen en lastige zaken. Maar dat gaat er ook komen. Dan zijn we op de goede weg. www.stadsideeën.nl. Daar kan je, als je ideeën hebt, nog invullen. Of dan kunstwerk, een speeltuin. Verzin het. Zodra dat online is, kan je je stem laten gelden. En dan zullen we dan gaan delen via Twitter, Instagram, nou, via jullie ook. Via de website. En dan kunnen mensen hun stem uitbrengen van nou, wat ze het leukste vinden. Voor een vereniging zijn sponsoren net zo belangrijk als vrijwilligers. Zonder kunnen ze niet bestaan. Daarom vond Zwart-Wit het belangrijk om iets terug te doen voor hun sponsoren. Ze hebben een sponsoravond georganiseerd met als gast niemand minder dan René van der Gijp. Ja, een sponsoravond is eigenlijk altijd wel belangrijk om wat te doen voor je sponsoren. Want ja, zonder sponsoren kan een club eigenlijk gewoon niet bestaan. Het zijn net zo belangrijk als de vrijwilligers. Nou, dit, één keer in de zoveel tijd moet je iets terug doen voor je sponsoren. Hoe komen we bij René van der Gijp? Ja, we wilden eigenlijk iets spraakmakends doen. En, ja, een hele bekende en hot item een gast eigenlijk uitnodigen. Contacten zijn eigenlijk gelegd via onze oud-voorzitter en oud-trainer hier, Peter Gerards. Die kent hem ook persoonlijk. En op die manier is het eigenlijk tot stand gekomen. Ja, het was buitengewoon. Ja, het was gewoon een hele leuke avond met enorm leuke verhalen van Gijp, zoals hij dat kan doen met zijn schaterlach. En ja, het was gewoon super. Straks in het Harderwijkse Zaken Weekjournaal. Het Nederlands korfbalteam in actie op de korfbalvelden van Unitas. We hadden toevallig gisteren over dat dit echt een van de enthousiaste groepen waren waar we zijn geweest, zeg maar. Dus volgens mij lukt het wel aardig. De hal zat gisteren bomvol, dus dat was echt fantastisch. Het was echt een mooie sfeer. Maar nu eerst, Harderwijk in het kort.
op naar weer een jaar derde divisie. Niet een overwinning op Scheveningen afgelopen zaterdag, maar een gelijkspel van Capelle zorgde ervoor dat VVOG definitief veilig is in de derde divisie. Riperkafé is nu ook actief op zaterdag in de Rietmeen. Ze zijn de komende zomermaanden van mei tot en met september op de laatste zaterdag van de maand van 1 uur tot 4:30 te vinden in de ontmoetingstuin de Rietmeen. Door nu ook op zaterdag een reparatiebijeenkomst te organiseren, hoopt het Riperkafé de mensen te bereiken die door de week verhinderd zijn. De eerste 15 tijdelijke huurwoningen worden geplaatst op het struikterrein. De woningen zijn ongeveer 21 vierkante meter groot en de huurders gaan ongeveer €400 per maand betalen. De bewoners van deze tijdelijke woningen behouden hun inschrijving als woningzoekende. En met deze eerste 15 woningen wil UWoon testen of er echt zoveel vraag is naar tijdelijke woonruimte. En als dat inderdaad zo blijkt te zijn, dan is er op het terrein ruimte voor totaal 100 van deze woningen. Honderden kinderen mochten vorige week leren van de beste korfballers die Nederland kent. En volgens het Nederlands korfbalteam was de korfbalvereniging Unitas Perspectief een van de meest enthousiaste verenigingen die ze hebben mogen bezoeken. We kregen in het begin van het jaar uitnodiging van de KNKV of wij, of wij dit evenement wilden organiseren in verband met de This is Korfball Tour. Het is een promotietour die het Nederlands team door heel Nederland doet. Wij hebben toen een soort van sollicitatie, een bid geschreven en daar zijn we toen op uitgekozen. Een paar jaar geleden zijn we gestart met dit project, zeg maar, dat we echt bij clubs en steden langs gaan om clinics te geven. Ja, het doel is om zoveel mogelijk kinderen te enthousiasmeren voor korfbal. En ook de clubs een impuls geven dat ze weer verder kunnen. Ik kende ze eerst niet heel goed, maar mijn moeder die vindt ook wel leuk. Dus ze heeft ook, we kijken soms ook tv en dan zien we hun ook spelen. Dus dan vind ik het altijd wel grappig dat ik ze nu zo zie. We zijn aan het schieten op de korf, hoe je dat moet doen. Leren mikken en dat je uit moet strekken. En we zijn daar een partijtje aan het doen. Wij willen met het komen van het Nederlands team bereiken dat korfbal, Harderwijk, Unitas op de kaart gezet wordt in de hele omgeving. We willen graag hier een hele nieuwe accommodatie hebben waarbij we het bedrijfsleven nodig hebben, de gemeente, eigenlijk iedereen om dat echt mogelijk te maken. Daar zijn heel veel mensen heel druk mee bezig en dat gaat al heel erg goed. Nou, ik denk toch dat je toch meer van de tactiek leert van korfbal. En ze hebben het gewoon heel leuk geregeld, vind ik. Dus ja. Je merkt dat ze het heel leuk vinden. Ik denk dat ze iets heel anders verwacht hadden, dat ze echt een training kregen. Maar je ziet nu ook het Nederlands team met een stormbaan erbij. Daar spelen ze heel mooi op in. Het is natuurlijk super warm, dus ze zorgen dat er afkoeling is. Ja, ik zie eigenlijk alleen maar hele blije en leuke gezichten. We hadden toevallig gisteren over dat dit echt een van de enthousiaste groepen waren waar we zijn geweest, zeg maar. Dus volgens mij lukt het wel aardig. De hal zat gisteren bomvol, dus dat was echt fantastisch. Het was echt een mooie sfeer. Wil je elke dag op de hoogte blijven van al het nieuws in en om Harderwijk? Neem dan een kijkje op onze website harderwijksezaken.nl. En blijf nu nog heel eventjes zitten voor de agenda. Tot volgende week! Harderwijkse Zaken Weekjournaal werd mede mogelijk gemaakt door Schuiteman Accountant en Adviseurs. Een partner, dat is Schuiteman. Betrokken bij alle fases in het ondernemen. Naast accountant en adviseur zijn wij ook uw sparringspartner en uw klankbord. I can do that better.
know what I'm gonna say. Bring your friends! Kofferbakverkoop in de Houtwalgarage. Op zondag 27 mei vindt er weer een kofferbakverkoop in de Houtwalgarage plaats. De verkoop vindt plaats op de twee bovenste lagen van de garage. Vanaf 9 uur gaan de deuren van de hoofdingang open en deze blijft tot 4 uur geopend. Bezoekers kunnen gratis de kofferbakverkoop bezoeken. Wilt u als deelnemer aan deze kofferbakverkoop meedoen, dan is dat ook nog mogelijk. Voor kosten, informatie en opgave kunt u terecht op de website www.wijkstadsdennen.nl of mail naar info@wijkstadsdennen.nl.